kracht van de Hollandse leeuw te testen. Die middeleeuwen zitten mij tot hier. Oh, Floris. Een man als Floris. Zoekt hele andere dingen in een vrouw. Je bent vreemd, je bent van al degenen die je naast staan al een vlucht niet weer in gevaar krijgen. Dat is niet alleen. En afbieten. Fiet. Komt u alsjeblieft mee. Komt u alsjeblieft. Wilt u alsjeblieft nergens aan zitten? Please don't touch anything. And especially not the soldiers. Please don't touch the soldiers. Are you there, please? Yes. Dames, dit prachtige kasteel werd rond 1280. Daar vertelt de gids voor de zoveelste maal vandaag het verhaal. Het is het verhaal van dit slot en zijn beroemde bewoners. Dames en heren, u bevindt zich op een van de meest intrigerende locaties in onze vaderlandse geschiedenis beschreven. Waar is dat meisje? Wat heb je aangelaten? U kunt ervan verzekerd zijn dat zij in goede handen is. Daar kan ik iets bij voorstellen, ja. Graaf Floris, zal nog van ons horen. Dat wij nu gaan betekent niet dat wij ons hierbij zullen neerleggen. Hij kan niet langer met ons blijven sollen. Ho, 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 overeerde dames. Woe, woe. Het is de mens dan raakt u in een roer. Heilig is het huwelijk. Edel man en edel vrouw. Papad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 ap
zacht getrouwd. Poppa da pom, poppa da pom, pom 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 pom. Oh, wat is het stom vervelend. Ik weet wel wat ik liever wou. Jaar in, jaar uit, hetzelfde lied. De zaal wel anders willen, maar de ruimte krijgt niet. Ik dank u voor uw raad. En bedenk, de graaf van Holland laat zich niet licht uit het veld slaan door ontevreden lieden die hun eed van trouw jegens hem van tijd tot tijd vergeten. Welaan, deze onbelangrijke kwestie is spoedig opgelost. Laat het een les zijn voor al diegenen die zich in gedachten keren tegen het feodaal gezag dat ik per slot van God verkreeg. Ik moet mij niet bekommeren om Utrecht. Europa is het strijdtoneel waarop wij wil meten. Wees toch niet zo inhalig, man. Jouw voorvader had al genoeg aan de ruimte die Holland biedt. U stamt waarlijk van een roemrug geslacht, heer. Inderdaad, ja. Als ik al die namen in herinnering roep. Edelmannen, krijgslieden, de graven van Holland. Dirk, Dirk, Arnoud, Dirk, Dirk, Floris. Dirk, Floris, Dirk, Floris, Dirk, Dirk, Arnoud, Dirk, Dirk, Floris. Dirk, Floris, Dirk, Floris, Dirk, Dirk, Arnoud, Dirk, Dirk, Floris. Voel mijn hand. Ze gloeien. Zo gloeit ook mijn hart. Oh, Floris. Ik voel de grenzen tussen ons vervagen. Jou staat nog heel wat te wachten, Floris. Help me dan. Geef me kracht. Heb je me echt nodig? Mij? Ik zei ja! Kom op!
Hans! Meester Puffel, wat is er aan het beginnen? Ik verheug me! Eerst zal ik jullie vertellen wat wij gaan spelen. Mag ik de hoofdrol? Nee, vol! Ik wil de hoofdrol! Dan wil ik eindelijk wel eens een keer de hoofdrol! Ik wil de hoofdrol! Ik zal jullie vertellen wie de hoofdrol krijgt, zodra jullie van die kist af zijn. Wat zeg je dan meteen? Kom, vol! Ik heb een stuk geschreven met voor ieder van jullie een hoofdrol. Oh ja, ja, ja! Kleine rol is die van de graaf. Ik wist het, meester, ik wist het! En de andere rol is die van het muis. Oh, hij wist het, hij wist Beatrice, doe toch niet zo naïef. Door Floris voor te stellen als een hulpeloze vis, doe je wel al te groot onrecht aan. Je liegt. Ik zweer bij God dat ik de waarheid spreek. Houd toch op met dat gehuichel. Nog hoor ik jou je leed klagen over jouw mans onvermogen om tegemoet te komen aan jouw wensen als vrouw. Wensen. Als ik goed ben ingelicht, verder rijker dan betamelijk is. Mijn bloed is aan het koken, mijn hart gaat waanzinnig tekeer. Staan wij beide hand in hand. Te laat, hij heeft manschappen verzameld en is onderweg naar Utrecht. We moeten ogenblikkelijk te wapen, misschien kunnen we ze in een hinderlaag lokken. We moeten ons verstand gebruiken. Nu lopen we zelf in de val, we moeten vluchten. Blijf kalm en denk na. Floris kan nooit op de hoogte zijn van ons plan. Hij denkt dat hij het noodlot kan ontlopen. Maar ik krijg steeds meer het gevoel dat hij het juist in Utrecht tegemoet loopt. Kon ik de tijd maar stilzetten. Twijfel kruipt in mijn hart, zo verward in een zee van tijd. Houdt hij van mij, hou ik van hem, een tijd en een plaats voor ons twee. Ik hem zo gedwee. Ho, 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 weg! Ho, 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 weg! Leg op de wapens neer! Leg op de wapens neer! Leg op Floris als eer! Dat hoor je ze te laat! Nee, slaap op de vlucht naar Leg op ons niet baas! Hun tijd is voor goed voorbij! U bent graag is daarbij! Ho, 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 weg! Goed nieuws voor mij, eindelijk vrij. Al dat geklets is gelukkig voorbij. Het minnen, de schande, de twist. Voorgoed uitgewist. Iedere vrouw was er voor jou. Ja, deze graaf deed precies wat in jou verzeilde in een labyrint. Was in je lint, tranen van vreugde, tranen van smart. Hij leeft me geraakt, hij leeft voor.
hemelse gerecht heeft zich ten lange leste ontfermd over mij en mijn benauwde veste en arme burgerij. En op mijn volksgebed en dagelijks geschrei de bange stad ontzet. Floris, Floris was een fenomeen, maar helaas geen vriend van iedereen. Floris, Floris was een fenomeen, maar helaas geen vriend van iedereen. Floris, Floris was een fenomeen, maar helaas geen vriend van iedereen. Floris, Floris.